Zij is beeldschoon. Beeldschoon is onvergetelijk. Haar vergeet ik niet. Zij is troostbaar. Maakt ze fouten, vergeef ik haar die. Zij is het universum en telt de sterren. Tot de sterren een beeld vormen en ze tonen haar sterrenbeeld in de verte. Zij is magisch, maar toch zo tastbaar. Wil je aanraken, moet je de prijs betalen. Zij is niet gratis. Zij vraagt geen geld. Alleen liefde. De prijs is duur, want de liefde die zij vraagt, gaat over meer dan een tientje. Zij is secuur. Zij is kostbaar. Zij kost tijd, maar de tijd die het mij kost is tijdloos. Ik mocht haar. En nog steeds. Zij is blijvend. Permanent. Permanent zit in het haar dat ze draagt. Draagt geen haat. Met het temperament van een liefdevol mens dat op het juiste moment de juiste snaar raakt. Zij is een melodie. De melodie die ik nu hoor. Hoor ik toon na toon. Spreekt zij woord na woord. Zij is onvervangbaar. Vervangbaar is liefde, maar liefde vervangt haar niet. Dus ik vang haar, mocht ze vallen. Zij is grijpbaar. Schijnbaar zijn wij scheidbaar, ben jij strijdbaar en ik kijk maar. Blijkbaar is mijn zoals mij verkrijgbaar. En zij is mij niet. Aan mij zijn, zei jij, is niet fijn lief. En lief ben jij. Zij is eerlijk. De waarheid ontkennen, kent zij niet. Zij kent medelijden. Vanwege het lijden, mede dankzij mij, maar mijn wegen leiden die van haar niet. En zoals ik net al zei, is zij mij niet. Zij leeft mee en vergeeft. Vergeet niets wat pijn deed. Zij is discreet. Zij voelt vertrouwd als ik fantaseer over haar, wanneer ik dit gedicht lees. Zij is trouw. Zij is altijd daar, in mijn gedachten. Mijn gedachten die me weer helpt herinneren aan het feit dat ik er weinig of niks voldeed. Zij is zo dichtbij, maar toch ook weer zo ver weg. Zij was van mij, nu is zij van mij weg. Daar waar ik naar haar verlang, verlangt zij niet meer naar mij. Waarschijnlijk. Het is al jaren geleden, maar er gaat geen jaar aan mij voorbij dat ik wil zeggen dat het me spijt. Spijt komt vaak later en spijtig genoeg kwam spijt veel te laat bij mij. En dat spijt mij. Zij was nooit te laat met spijt. Tijd is liefde. Liefde kent geen tijd, dacht ik. Maar ik was een rotzak wanneer ik haar weer voor de zoveelste keer alleen liet zitten, omdat ik liever mijn vrienden een box gaf. Zij was eigenlijk de enige in die tijd die echt tof was. Tijd met jou, die tijd heb ik gehad. Het kostte tijd. Ik had een tijd lang eigenlijk wel een rotdag. 11:02. Nog 2 minuten tijd voor de klokslag. En met dat tijdsbesef blijf ik tijdelijk naar de tijd kijken. Noem het tijdverdrijf en ontspan. Maar toch tijdrovend als ik in gedachten door de tijd reis en beland in een tijdsgevricht waar ik tijdsgebonden was. En ik van mijn gevoel letterlijk iedere minuut van de dag met haar verbonden was. Zelfs als ik zonder was. Daar is de klokslag. Voor een confrontatie is het nu wellicht te laat. Ik kan alleen maar hopen dat ze beseft dat zij het hart in mij nooit
verlaat. Reg.